Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door eindelijkglasvezel.nl en de gemeente Peel en Maas. Dames en heren, hier in de zaal of toes bij de radio. Welkom op het 19e PNM Liedjesfestival. Uw gastheren van vanavond, de Deurpercuus. Eind of 12, dat is egal. Er is maar één ding wat er telt, even vanavond in de zaal. Zing, zing, hey, hey, hey. Zing, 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 met de vastelovens toer. 12 schoenen slagers van ons PNM concours. Zing, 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 kom maar geef eens de pika's. Door het knallen in het land van Peel en Maas. Door het knallen in het land van Peel en Maas. Geweldig, een PNM-lied, ieder jaar een traditie. Dit jaar gebracht door een afvaardiging van ieder liedje wat dit jaar een deur op een liedjesmiddag heeft gestaan. Jongens en meisjes, top gedaan, goed gestudeerd. Hartstikke bedankt. En tot de volgende keer. Wie weet, mogen we zelf een keer PNM zingen. Er zien er een paar bij, die zien we dadelijk terug. De mensen hier in de zaal hebben het al kunnen zien. Er staat hier een fantastische stoel à la The Voice of Holland. Ja. Maar wij hebben vanavond The Voice van Peel en Maas. Dus we hebben
Roel van Helje bereid gevonden om al die artiesten van Peel en Maas de afgelopen weken een beetje te coachen. En die is vanavond ook om al die artiesten aan te kondigen. Maar voordat we met de slagers van dit jaar gaan beginnen, de liedjes, gaan we natuurlijk even terugkijken naar vorig jaar. Vorig jaar. We gaan eens even kijken, sorry, mijn fout. We gaan nou eens eerst even alle juryleden voorstellen. Van alle afvaardigingen van Peel en Maas, uitzendgebied. Dus ik weer hier een debuutenmars voor de juryleden van vanavond. Als eerste Michel Gommans van de Graasveters. Voor de Kuzoetkapel Hen Kempen. De Kevers Ine Gielen. De Brookhazen Jan Joeste. De Beringse Kuus Fred Geurts. De Eikaters Henny Bagges. De Kieveloet Tjerk van Scharen. De Kook Wielnooien. De Hap Matt Nelle. De Deurperkuus Ton Verbrugge. De Kemphazen Willemien Korte. De Kwiebese Schraasmeets. En deze vakjury staat onder leiding van juryvoorzitter Jos Keimes. Jos, ik denk dat we weer een goede vakjury hebben dit jaar. Deze allemaal gebriefd. Dus ik wil dig even het woord geven wat er vanavond gaat gebeuren aan met betrekking tot de juryleden. Dus aan dig het woord. Ja, we hebben gemerkt dat het weer 12 winnaars zijn die we hier hebben staan. Dus ik denk dat ze achter mij een behoorlijke klus krijgen om de juiste winnaar eruit te laten komen. Maar hebben ze ook nog speciale instructies metgekregen voor vanavond? Of is het wie is altijd? Nou, ze krijgen ieder jaar dezelfde instructies van mij mee. Punten van 5 tot 10 en zorg dat ze de juiste punten aan de juiste groep geven. Prima. Nou, dan wil ik alle juryleden vanavond heel veel succes mee wensen. En onze eigen dansbriefjes wil ik hartelijk bedanken. En dan wil ik u vragen om de bühne vrij te maken. Want dan gaan we de winnaar van vorig jaar nog even naar boven halen. Dus dames, ga even de bühne vrij maken. Je mag ook aan af. Zo, eens kijken dat de jury op weer plaats ging zitten. Die hebben een prominente plek. Hey, rechts, voor mij rechts in de zaal. Dus we gaan het programma toch strak proberen te leiden. Dus ik wil vragen of Chapeau langzaamaan het podium wil gaan betreden. Want dat waren de winnaars van het PNM Liedjesfestival nummer 18 in 2012. Met het liedje Weeralarm. En uiteraard komen die ook de trofee terugbrengen dit jaar. John, kom ik wil zorgen ik zie in de nieuwe samenstelling dit jaar. Kijk. Ja, en daar stond ik op te wachten. Wie heb jij het afgelopen jaar beleefd, John? Ja, geweldig natuurlijk. Het is altijd een geweldig evenement, PNM treffen. En dat is ook kei super. Max? We gaan er dit jaar voor en voor de laatste keer. Echt de laatste keer? Voor Chapeau de laatste keer, ja. Oké, nou we zullen dit kunnen er toch wel terug zien, hoop ik. We zullen dit toch wel terug zien, hoop ik. We doen altijd repeteren. Dat is ook de volgende meneer. Ik was me goed niet goed verstaan, maakt niet zo uit. We gaan de trofee netjes op een prominente plek neerzetten. Hij is terug. Hij weer voor dit jaar gestreden straks weer. Ook Chapeau. Maar we gaan nog eerst een keer luisteren naar de winnende slager van vorig jaar. Weeralarm van Chapeau. Ik huur het niet zo geer als het menke van het weer. Zit het weer 30 graden vuur. Nee, ik weet pas heel erg niet als het zit het is voorbij. De zomer en de herfst die hebben lang genoeg geduurd. De winter en het vuur zien nog in het land. En de honger in het zuur, daar is geen
op, temperaturen lopen op. De Joekskapel die blust met windkracht 8. En terwijl het best ik leek, zoog ik toch nog een steek. De sproten lopen vol, er wordt een weeralarm verwacht. Maar als het vuurjosunke weer door de wolken blikt, dan werd die iedereen al gelijk wordt het aan licht. Hey, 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 hey. Die hing vast lovend in de lucht. Hier gaat het gebeuren. Die hing vast lovend in de lucht. Kijk die wangen kleuren. Limburg is weer zo bevolkt en hoe gedrukt gebied gevraagd. Als ze aan de Maas weer kort, zien de pressies van de bank. Ik huur, dan werd ze al genoeg. Hier vast de lovend in de lucht. Niet iedereen begreep het direct, als ik dan weer lachend zeg. Stoor niet bieden op, toch nog op het trek. Maar als het niet trekt, dan moeten we duwen, dat er moet toch hier niet stop. En ook met al die gaten klopt de lok weer lekker op. Die hing vast te loven in de lok. Hier gaat het gebeuren. Die hing vast te loven in de lok. Kijk die wangen kleuren. Limburg is weer vol bevolkt en hoe gelukkig is gevraagd. Als ze aan de Maas weer kort, zien de pressies van de bank. Kijk, huur, dan werd ze al genoeg. Hier vast te loven in de loop. Wie ging vast te loven in de loop? Hier gaat het gebeuren. Hier ging vast te loven in de loop. Kijk die wangen kleuren. Limburg is dus vol bevolkt en hoe gelukkig is gevraagd. Als ze aan de Maas weer kort, zien de pressies van de bank. Kijk, huur, dan werd ze al genoeg. Hier vast te loven in de loop. Kijk, huur, dan werd ze al genoeg. Hier vast te loven in de loop. Dankjewel. Chapeau met weeralarm. Geweldig. Ik wil je bij deze heel veel succes wensen straks. Heb je nog niet de piep leeg? Nog niet? Heb je nog energie voor straks? Nog zat, nog zat. Eerst even de keel smeren. Marij zei dat het niet meer veel lucht heeft, maar straks als dat liedje komt, dan moest je maar eens kijken wat dat geeft. Karel gaat dadelijk reanimeren. Nou, prima. Dat doet je maar achter, dat hoeven we allemaal niet te zien. Nou gaan we beginnen. Hij gaan ze verstrijden. Het lindenbuimke, de chapeau net heeft teruggebracht. En de chique PEP-vocaal. Dus, zit je ook een beetje beneden en gespannen? Nee? Je hebt er allemaal vertrouwen in? Nou, dan geef ik over naar Roel van Helje voor de eerste artiest van vanavond. En dat is nummer 1 in het busje Grashoek. Dit is de voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Hey. Dat het P&M Liedjesfestival dit jaar op vrijdag is, was voor de graasvreters een deceptie. Normaal gesproken hoor je ze door nou hun receptie. Of ze zich eroverheer kunnen zetten, is hem het even. Mogelijk weer er aan het eind van de avond toch nog het handjes gegeven. Voor het lindenbumpje en de PEP-vocaal worden door 12 dorpen gestreden. Grashoek is ten eerste die de bühne betreden. De spits moet eraf en niks meer en niks minder won de tos. Ze brengen terug vastelavond is begas.
nou eens wat vastelovend werd uit. Vlaggen die kleuren de straten. Limmigheid knallen van noord wie zuid. Voor weer nog lang over praten. Ja, klutsen los, als het hier niet kost, als de loven is de God. Zie ons steeds scholen weer vullen ons zijn, twee kleuren doen zwart-wit verdwijnen. Alle gelijk wie het huurdongerijn, op dit en het zunke ging schijnen. Ja, klutsen los. Als de hier niet kost, als de loven is de God. Dit is vast te loven, vier van veel plezier. Gekeken zijn dus alles ruimer voor. Dit is vast te loven, slijm mij op en neer van links naar rechts, van links achter allemaal. Dit is vast te loven, vier van veel plezier. De spoken en de kleine ruimer voor. Is vast te loven, spring mij op en hier wat vast te loven, hier ben je allemaal. Met kamerhuis stond weer hey hangen aan, zelfde tijd, zelfde plaats, zelfde namen. Dat geeft ons vleugels, versterkt ons een bank, schoen met z'n allen weer samen. Klutsen los, als de ieder niet kost, was de loven is de God. Dit is vast te loven, vies van veel plezier, de kriekjes en de zalen struinen voor. Dit is vast te loven, zwijg mij op en neer, van links naar rechts, van vuur achter allemaal. Dit is vast te loven, vies van veel plezier, de spoten en de kleine struinen voor. Dit is vast te loven, spring mij op en neer, want vast te loven, vieren liggen allemaal. De weken afgetild, de daken oude raad, vast te loven is de God. Allah! Dit is vast te loven, vies van veel plezier, geviekjes en de zalen struinen voor. Dit is vast te loven, zwijg mij op en neer, van links naar rechts, van vuur is achter allemaal. Dit is vast te loven, vies van veel plezier, de spoten en de kleine struinen voor. Dit is vast te loven, spring mij op en neer, want vast te loven, vieren wij allemaal. Met vast te loven, kijk dan weer de goede Vasteloven dus begos. Wil zich even zeggen wat zich in de hoor is zitten? Wat, sorry, ik versta niet. Wil zich even zeggen wat ze in de hoor is zitten? Wat heb ik in de oor zitten? Wie noemen ze zo gaat? Een kroontje. En waarom is... Ja, ze noemen dat volgens mij een tiara. Ik ben ook een prinses. Ik stond hier neven een heuse prinses. Prinses van de Gashoek. Anke, wat is nou spannender? Vorige week het goed komen? Of vanavond hey op P&M staan? Wat is er spannender? Vorige week. Toch wel vorige week. Maar het plezier zelf, het zingen, is het te combineren? Ja, dit jaar hebben we het jammer genoeg een beetje rustiger. Maar ja, ik heb het zelf de ziel druk, maar dat komt helemaal goed. Goed zo. Volgend jaar zien we weer aan de beurt. Volgend jaar zit je weer aan de beurt. Nou, super. Eerste nummer zit erop. Hartstikke bedankt, Gashoek. We vragen dik en af te gaan. Want dan gaan we zo meteen door naar nummer 2. Ja? En dan gaan we verder met nummer 2. Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Twee menkes wonen bij ons Kapelse buren. Misschien wel die twee die dat balkonke bij Doc 6 afturen. Eine kost een jurylid in dorp
op de liedjesmiddag zijn concurrentie al bekijken. Maar of dat heel voordeel gaat brengen, dat zal nog moeten blijken. Die twee van Scheres doen hun achternaam wel te goed. De kale kiebus zit ze allebei duidelijk in het bloed. René en Lutgard gaan nou het podium bevolken. Hij zien de broertjes met In de Wolken. Hey, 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 hey. Terwijl het eiketsjes in goed bewaarde neutjes, het vliegen de vaste lovensnoten door de lucht. En de muziek die maakt het los wie iedereen heeft, dan zien drie kleuren en geluk niet niet gezocht. Want alle lang verwachte druimen komen uit. Toen brengt de lach weer op mijn snoet. Hey, hey, hey. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Strolend zijn de grootste schat van mij. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Wat voor luik ben ik toch niet weg. Dus mijn leven, doe laat zich zweven. Heel de boek zit vol met vlindertjes bij mij. We samen leven en alles geven. Ben in de wolken, alleen door dich. Hey, hey. Ik ken bij pleintjes boeten amper nog de knupjes. Zijn tot bleut tot binnen al volop gaat tussen ons. Samen schoenkelen we door de vaste loven. Geen zo'n prachtig plumke laat ik zeker nooit meer los. Ook door de boter ben ik denk ik niet meer. In gus met vleugels, kier op kier. Hey! Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Strolend zijn die grootste schat van mij. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Wat voor luik ben ik toch niet weg. Dus mijn leven, doe laat me zweven. Heel de boek zit vol met vlindertjes bij mij. We samen leven en alles geven. Ben in de wolken, alleen door dich. Met vaste loven kinderen tussenin gebeuren. Zo oud het niks meer ze door emus blijven rast. Geluk dat ving ze al kunnen het even duren. Want ieder putje heeft een dekseltje dat past. Hey! Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Volgens zijn die grootste schat van mij. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Want voor luik ben ik toch niet weg. Best mijn leven, doe laat me zweven. Heel de boek zit vol met vlindertjes bij mij. We samen leven en alles geven. Ben in de wolken, alleen door dich. Ben in de wolken, alleen door dich. Hey, ho! De heren van de twee broertjes van de Kuuzoetkapel. Jongens, je hebt er nou heel over gezongen. Je ziet in de wolken. Maar ziet je dat meer gewoon niet? Ja, dat hopen we. Dat we morgen ook in de wolken zien. Want, licht even toe. Morgen halve finale 11K. En mensen, lekker stemmen! Welk nummer moeten de mensen stemmen? 11K 55 naar 44 22. Jongens, heel veel succes morgen in de halve finale. Gisteren naar David applaus. De broertjes. We gaan door naar de nummer 3. Dit is de voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Bij The Voice hebben Nick en Simon het coachen van Janine Heines mogen proberen. Hij mocht ik als coach Pim van Wielik naar de top dirigeren.
Janine heeft het niet tot de finale weten te maken. Pim wist in Kessel wel de toe aan de juiste raken. Als de titel van dit nummer klopt, zitten ze vanuit Kessel nog behuurlijke tenten op. Geen gans mannenkoer, maar een Einzelganger vanuit Kessel aan de Maas. Pim van Wieling brengt verrug als elke dag een feestje was. Ik mis de bus en ook de trein. Ik mis die werkers achterijn. Van elke film mis ik de helft. Ik mis dich en mis mezelf. Maar als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, denk gelijk, maar dat ik ga niks mis. Als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, denk gelijk, maar dat ik ga niks mis. Ik vier geluk, ik vier Allah, ik vier je dag eraan, alsof ik steeds de lotto win. Ik vier wat ik vier een kind. Want als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, denk ik, maar dat ik ga niks mis. Als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, denk ik, maar dat ik ga niks mis. Duidelijk dat het kind en vandaag is het begin dat ik eeuwig feestjes geef. Elke dag zolang ik leef. Want als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, dan blijf maar dat ik ga niks mis. Jo, als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, dan blijf maar dat ik ga niks mis. Jo, als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, dan blijf maar dat ik ga niks mis. Jo, als elke dag een feestje is, voor vriendschap en genieten is, dan blijf maar dat ik ga niks mis. Dan blijf maar dat ik ga niks mis. Pim van Wieling, voor de kegels uit Kessel. Daar. Ging wel lekker. Echt gaaf. Wat dacht ze? Normaal stond nog een lijn op het podium. Ik neem maar geen danseressen, man, want alleen is maar alleen. Inderdaad, een paar dansvrouwen die even van Kessel. Ja, echt top. Super jong, super. Nou, zo is het. Er is veel fans bij, dat hebben we gewoon gezien. Dus, we gaan het afwachten. Hartstikke bedankt. Ga je nog met te zien, hoe nou? Beginnen die nou? Die waren net. Nu is het afgedaan. Goed zo, jongen. Hartstikke bedankt, je moet me denken af. We gaan snel door. Met nummer 4. Dit is de Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. In de 18e eeuw werd in Koningslust door Petrus de Koning heel gaan afgejaagd. Voor hem telde het jaar 365 vastelovensdag. Nou doen die 1250 vrouwen en geen hampelen men in het Broekhazenriek nog maar 3 dagen gek voor de flauwe Jan. In Koningslust zien ze heel nuchter, lopen ze niet neer de schoen, schrijven ze een nummer en zeggen niks meer aan doen. Maar wie weet maakt de uitslag straks
gans Koningslust blij als de Hamplemen winnen met hun slager. Het is vastelavond, hey! Wij gaan alleen nog het beleven. Zet ik maar een stap. Dit toch nemen sneven. Het is dat gij het snapt. Dit hoeven we niet te leren. Dat zit ons in het bloed. Vast te loven vieren. Het is voor en de deur al zo. De stemming mag op blij, dan komt die handjes weer op mij. En in de longen mooi samen met hij is vast de lovendij. De stemming komt voorbij, want nergens terug wie soms laat. Samen met hij. Allemaal! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Ziet je alle bonte kleuren door de roze bril? Hey, gaat het nou weer gebeuren? Dat maakt hij het verschil. Iedereen doet zich versieren, hem op zijn shots te zien. Vast de loven vieren van directeur wie zijn boren treedt. Het is vast de lovendij, de stemming maakt ons blij. Dan komt die handjes weer op bij en in de longen mooi samen met hij. Het is vast de lovendij, de stemming komt voorbij. Want nergens terug wie soms laat, samen met hij. Ja la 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 la, ja la la la, ja la la ja la la, ja la la la. Het is vast de lovendij, de stemming maakt ons blij. Dan komt die handjes weer op bij en in de longen mooi samen met hij. Het is vast de lovendij, de stemming komt voorbij. Want nergens terug wie soms laat, samen met hij. Wij gaan van terug wie soms laat, met iedereen. Hutzee! De broekhazen uit Koningslust. Peter, wil je eens even een beetje uitleggen aan de mensen thuis wat jij, wie dat vult en wat jij ziet? Ik zie hij allemaal veren, handjes, groot, geel en groen. Die gaan er mooi. Het is nog net niet dat de parels van het zwijt een bliek vallen hey, van het plafond. Want het is tot ongekende temperaturen wat er gaat gebeuren. Maar ik moet zeggen, mensen, fantastisch. Want je moet er eigenlijk bij zien. PNM, hey, bij Palladio, samen met Koningslust, toppie! Super, super. Mensen, ik heb het gehuurd. Morgen komt het ook op de televisie, dus alles wordt opgenomen. Dus, maar wij hadden het net al even achter de coulissen ook over de Hoordracht. En dan zei al iemand, dat lieken wel de Bee Gees van vroeger. Ja, DJ's van vroeger. Ja, DJ's van vroeger. Ja. Ja, dit jaar is een beetje oude glorie in Koningslust op sommige gebieden. Maar dat maakt niet zo. Het einding is zeker. Als mensen dit jaar het genot mogen proeven om de Koningslust te komen bij het einde van een receptie of zo, of andere dingen, maakt niet zo goed. Het gaat door dik en dun. En die broodkaas onder aanvoering van Prins Leon. Leon, laat hem gaan. Die gaan het helemaal maken. Super.
Goed, in de broekhazen, dan kunnen we het helemaal goed, dat huren we wel. Maar dan gaan we toch plaats maken, jongens. Geef ze een groot applaus. De Hampeleman. Dit is de voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Wie zoe, Grand Kanaal du Nord. Het is Noordervaart gewoon. In al die 5 Beringse beringen valt nemen zo te doen. Nemen zingt al vals, geen schele wazel op de straat. Alles wat ze huurt, gaat heel netjes in de maat. Maar dit jaar is het anders. Dit PNM-jaar gaat het goed fout. Is het in Beringen niet meer uit de kunst, zien de kuusjes zelfs een beetje stout. Niet te geloven, niet te snappen, het is ongelogen woord. Niet doorvertellen, maar kwatsch maakt vanavond het slipperke van het jaar. Ik heb een Schuster, ik weet niet of jij hem kent. Hij is echt geweldig, die man die heeft talent. Maar wat ik van hem huurde, dat heeft niet dik gehad. Want hij heeft gisteravond een slipperke gemaakt. Niet te geloven, niet te snappen, maar het is ongelogen waar. Nou huur ze toch een spreken, zeg wie spelen ze dat klaar. Ik ken het niet begrijpen, wie met mij de hak gezat. Wim de schoen pas trekt de maan, daar zijn een halve zolen zat. Ik zei dus de kerel, wie kent ze dat toch doen? Hij snapte er niks van, waar wringt nou toch de schoen? Wat mensen hij vertellen, dat heeft niks op bezoek. Kijk niet op bij de slipper, ik maak ze toch zo druk. Niet te geloven, niet te snappen, maar het is ongelogen waar. Nou huur ze toch een spreken, zeg wie spelen ze dat klaar. Ik ken het niet begrijpen, wie met mij de hak gezat. Wim de schoen pas trekt de maan, daar zijn een halve zolen zat. Mijn vrouw hij extra zaugen, de ochtend komt eraan. Ik zei ik maak een slipperke, dan kind steeg er tegenaan. Niet te geloven, niet te snappen, maar het is ongelogen waar. Nou huur ze toch een spreken, zeg wie spelen ze dat klaar. Ik ken het niet begrijpen, wie met mij de hak gezat. Wim de schoen pas trekt de maan, daar zijn een halve zolen zat. Niet te geloven, niet te snappen, maar het is ongelogen waar. Nou huur ze toch een spreken, zeg wie spelen ze dat klaar. Ik ken het niet begrijpen, wie met mij de hak gezat. Wim de schoen pas trekt de maan, daar zijn een halve zolen zat. Daar zijn een halve zolen zat. De Beringse Guus. Het kwatsch, dames. Beringse Guus heeft dit jaar een routine ingezet, want jij stond hij niet voor het eerst. Nee, zeker niet voor het eerst, voor de 5e keer als ik me goed herinner. Ik geloof dat we dat straks al over hebben gehad. Maar als je er al zo langer mee doet, heb je dan nog meer ervaring met slippertjes? Ja, dat is wel. We hebben er een hoop metgenomen, hè. Je hebt er inderdaad verschillende bij je. Maar je hebt vanavond gegarandeerd geen slippertje gemaakt, want je stond nog netjes op de bühne. En anders zijn ze je jongen wel netjes opgevangen. Want de fans waren ook weer in grote getalen en allemaal sjaals. Ja, die weer constant weer gebruikt, zolang we winnen weer die ingezet, hè. Ja, dat is multifunctioneel. Maar op het moment binnen hebben ze niet hebben we net wel gehuurd dat weer hem zat, dat hebben ze niet nodig.
Maar de vroeg zorgen, dus dan komen die goed van pas. Altijd handig, hè. Straks op de fiets een hoes moeten, dan is dat heel gewinst. Goed zo, goed zo. Nou, neem ik slippertjes met. Dan maken we de bühne vrij. Geef zo een groot applaus. Kwatsch! Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Chapeau, chapeau. Dat duurt ze overal niet normaal. Van het eerste tot het 12e nummer zoomt dat hij door de zaal. Deze P&M-hit blijft hangen. Wat een stemming. Dit is gewoon goed. Dit is geen kwestie van gunning. Nou staat de Kastelijkse titel van vorig jaar op het spel. En juist daarom zingen ze vanavond extra hel. Want als je chapeau vroegs, wie is het lindenbuimke Wennekens, dan zingen die Dat zit zoe, samen met Heuren Prins. Hockey en zuren, ik loos het in de krant. Het waren de kuren van onze adjudant. Die zoek gisteravond te zingen op het strot. Wie de politie kwam zag ik weet niet van de prins geen woord. Dit zit zo lekker, dit zit zo goed. Al weet ik zelf niet precies meer wie het zoekt. Dit zit zo lekker, als je dat maar let. Omdat ik daar nergens meer bij zit. Dus laat maar zitten wie het zit zo wie het zitten moet. Het past er overheen te jongens. We gaan de volgende couplet. Het is opgeschaveld en ging de zaal weer in. Liep op Polonaise en hij het naar de zin. De prins deed ik zakken, de adjudant ik rond. Man, ik smijt me geen kapot, toch zit de vos al aan de grond. Dit zit zo lekker, dit zit zo goed. Al weet ik zelf niet precies meer wie het zoekt. Dit zit zo lekker, als je dat maar weet. Omdat ik daar nergens meer mee zit. Dus laat maar zitten wie het zit zo wie het zitten moet. Het past er overheen te jongens. We gaan de volgende couplet. Het was afgelopen tot dit doorziene spier. Zo wordt afgesloten, het was de nieuwste tijd. En kijk morgen vroeg maar eens rustig in de krant. Wie het nou precies gezeten heeft met onze adjudant. Dit zit zo lekker, dit zit zo goed. Al weet ik zelf niet precies meer wie het zoekt. Dit zit zo lekker, als je dat maar weet. Omdat ik daar nergens meer bij zit. Dus laat maar zitten wie het zit zo wie het zitten moet. Het past er overheen te jongens. We gaan de vol. Dit zit zo lekker, dit zit zo goed. Al weet ik zelf niet precies meer wie het zoekt. Dit zit zo lekker, als je dat maar weet. Omdat ik daar nergens meer mee zit. Dus laat maar zitten wie het zit zo wie het zitten moet. Het past er overheen de jongens. We gaan er volgens mee en zo is het maar net. Moest ze echt niet alles schrijven, was ze leuzende gezet.
Chapeau! Super! Maar ja, jij hebt de halve finale al gehad. Wie gaat jij dat meer beleven? Nou, we gaan in ieder geval kijken en stemmen. En we moeten ze een beetje gaan verdelen, hè? Is dat zo? Ja, even denken. Het bunken voor 3 keer niks. De sms-stem naar de broertjes. En bellen voor neer. Kijk eens. Kersel, en voor Kersel allemaal. Kijk. Dat hoort er goed, John, als je het even op aanmerkt. Oh, Kersel. Maar dit smaakt nog meer. Het smaakt zeker. Blijf altijd lekker smaken. Dus, nou, dan wens ik meer heel veel plezier met mogelijk luisteren naar mogelijke finalisten, concurrenten van het LVK. Geef ze nog een grote applaus. Chapeau! We gaan snel over naar Roel van Helje. Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Mensen toes aan de radio. Je ziet toch niet aan het pitten? Want we gaan wel verder. Gang er maar eens goed voor zitten. Tijdens de generale ben ik eens gaan kijken of dat meer er gaat van kan. Ja, maar toen bakte ze er nog niet zoveel van. Maar toch heb jij mij als mensen de grootste kans dat jij winnen gaat als enige dorp met een casino in de winkelstraat. Met het nummer Vastelovensliefde bezorgt de familie Brummans iedereen nog elk jaar gooizin. Verdorven duiken de brummertjes, miauw, de Vasteloven in! Ik geniet en ik zing overdag, gezellig wat in het roos. We lachen dan ook wel wat af en eten de buik rood. Maar dan gaat het los, ik duik in de avond, ik kom zal. Want die zonneavond met jou, die maakt de carnaval. Ik duik met jou de avond in, ga je dan met mij mee. Samen de vastelovend in, gezellig met z'n twee. En jij op die gekke zin, de auto laten gaan. Pak dan mijn showers vast en kom mij achterna. Schouwers vast en kom mij achterna. Hey, hey. Ik kijk naar de katfutsch, de bom, op alles wat komen mag. Met deze dag die geven mij kleur en ook nog een schone grote laag. Ik kan echt niet wachten, begin al te zwieten, ik ben erbij. Dus spring mij gauw achterna, vastelovend in met mij. Ik trek met jou de avond in, ga je dan met mij mee. Samen de vastelovend in, gezellig met z'n twee. En jij op die gekke zin, een auto laten gaan. Schouwers vast en kom mij achterna. Pak dan mijn schouwers vast en kom mij achterna. En we gaan zakken. Ik duik met jou de avond in, ga je nog met mij mee. Samen de vastelovend in, gezellig met z'n twee.
Herk jij ook die gekke zin, een auto laten gaan? Pak dan mijn sjouwers vast en kom mij achterna. Pak dan mijn sjouwers vast en kom mij achterna. De Brugge zoet Meijel Meel. Ik wil, Jan, ik wil toch wel één ding weten. Want heeft hij zich pijn gedaan in de Guro? Dan gaan ze niet oh zeggen. Ja, maar Roela had weer fout gezegd, hè? Ja? Hij vroeg me nog, is het nou meeuw of miauw? Dit is dus gewoon miauw. Dit is meeuw natuurlijk. Meeuw. Nou, dan tikken we hem dadelijk even op de vingers als we er even komen. Ja, Roel is gecorrigeerd. Maar jij staat hij ook al dukker. Wat zeg je? Jij hebt hij ook al dukker gestaan. Wij? Ja, een paar keer al, hè. En hoort dat dan een beetje gewuurte of blijft dat toch altijd weer spannend? Nee, dit is geweldig. Met al die Meelse fans hier weer aan. Hey! En voor de mensen thuis dat zien er grote getalen. Grote getalen. Nou, we snorren nou de bühne weer af, want dan gaan we snel door naar de volgende. Geef zo een groot applaus. De Brummerkes. Dit is de Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Daar komen ze dan, die van de Balderse kook. Dat zijn die beroemde uit het Guinnessboek. Als er vanavond nog toegeteld wordt, dan zit het wel goed. Dan komt Balder, hij heel zeker, als winnaar uit de hoed. Let's met het BCL stond die ganse tennishallen op de kop. En vanavond in Palladio, dat gaat er gewoon nog even 3% bovenop. Ik zie het al, je hield het niet meer goed met een gewiebel. Paul en Geert, laat gaan de vastelavondkriebel! Hey chef, ik pak mich toch een weekje vrij. Vastelovend duurt toch wel een dag of 3. Dus leg het werk maar neer, nog een feestje gewoon begeer. Ik heb de vastelovendskriebelaar. Op een zoldersteden een goede kleierkast. Daar zit nog wel een jesje bij, dat mee past. Veeg de stuf eraf en zie dan kloor al af. Ik heb de vastelovendskriebelaar. Kijk eens aan, het is zoiets, het is weer vastelovendstiel. Scheren was al gekke zin, de stemming zit er duchtig in. Polonaise in de moot, lopen zingen over straat. Ik heb de vastelovendskriebelaar. Hey! Kijk eens aan, het is zoiets, het is weer vastelovendstiel. Scheren was al gekke zin, de stemming zit er duchtig in. Polonaise in de moot, lopen zingen over straat. Ik heb de vastelovendskriebelaar. Nog even en dan is het weer gedaan. Dan moeten we als laatste weer naar huis toe gaan. De muziek is al gestopt
en de bonnen zien weer op. Je kunt de vaste loven kriebelaar. Kijk eens aan, het is zoiets, het is weer vaste lovenstiet. Schelen wazel, gekke zin, de stemming zit er duchtig in. Polonaise in de mol, laten zingen over straat. Je kunt de vaste lovenskriebelaar. Kijk eens aan, het is zoiets, het is weer vaste lovenstiet. Schelen wazel, gekke zin, de stemming zit er duchtig in. Polonaise in de mol, laten zingen over straat. Ik heb de vaste lovenskriebelaar. Ik heb de vaste lovenskriebelaar. Ik heb de vaste lovenskriebelaar. Dat waar Balder en 3%. 3%? Ik zit er een maar 2 staan. Wie kent dat? Ja, we hebben tegenwoordig recessie. We hebben er een de hoed genegeld uit de band. We hebben hier een Jeske B en hebben 33,33% meer winst samen. Hè. Maar ik neem aan dat ze in Balder toch wel meer mensen hebben die de vaste lovenskriep hebben, of niet? Ja, zeker. Hè. En het begint nou langzaam te komen, of niet jongens? Ja, absoluut. Beste mensen van Dorp, dat was 3% doet Balder. Ik zou zeggen, hartstikke bedankt. Wij gaan over naar de hap uit Bree. Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Voor den hap, grote complimenten en een positief gebaar. Ook dit jaar sowieso een terechte winnaar. Als favoriet van de burgemeester van Pelemaas en meer mensen heen is het dorpje van de tweede kermis uit de regio er vanavond uiteraard bij. Wij hopen dat de mensen uit Bree ondertussen veilig in de zaal staan. Nou zou Weg naar Helje al 2 extra rotonde rondjes hebben moeten ondergaan. En nou al velen zit daar nog een beetje draaien machine. Sowieso zal er zeker klaar voor zijn. Het begint met het gewiebel, de boek zit vol met kriebel. Het jubt de mine net te veelste koorts. De oeren die gaan toeten, de moesten neus gaan snoeten. Het vastelovensvirus, ja dat is weer daar. Wie raak ik dat gevul kwijt tussen de oeren aan de kop? Met dat vastelovend, ja dan knap ik op. Wij zien de klokken dit jaar. Wij kosten niet meer langer wachten. Een gansje lang alweer naartoe gelegd. Die lange dag met korte nachten. Wij zien de klokken dit jaar. Want dan heeft weer rederij. De broek, de bril, de schmink gepakt, de pekske, zoete mottenzak. Verveste loven zien wij klaar. Het begos met het gewiebel en weg is mine kriebel. Het vierster is begos, weg is de koos. De prins komt nou binnen. Alavond gaat beginnen. In de Polonaise loopt de man alweer voorop. Als je bleef hoort het gevoel van zijn dat gij euch amuseert. Het vastelovensvirus is met alles weer. Wij zien de klokken dit jaar. Wij kosten niet meer langer wachten. Een gansje lang alweer naartoe gelegd. Die lange dag met korte nachten.
Wij zien de klok weer dit jaar, want hij ligt weer in de rij. De broek, de bril, de schmiek gepakt, de petje, zoete mot, de zak. Voor beste loven zien we de zomer is stop, het rijdende kop. Nu scherk en de gers moeten zinnen. Het is mij zo zwaar, het wacht een jaar, maar even het gaat weer beginnen. Wij zien de klok weer dit jaar, wij kosten nimmer langer wachten. En dat zo lang alweer naartoe geleid. Die lange dag met korte nachten. Wij zien de klok weer dit jaar, want hij ligt weer in de rij. De broek, de bril, de schmiek gepakt, de petje, zoete mot, de zak. Voor beste loven, wij zien we klaar. Zoe en wij zien klaar voor de vastelavond. De inzending van Miss Brie. Dankjewel, Chantal, dik Barry. Ja, de huur zit zelf aan het applaus. Geweldig liedje. Dankjewel. Geschreven door Martijn en door Roy Smets. Ik moet zeggen, ja, super. Chantal, maar de LVK, halve finale. Dan moet ik toch wel een kick geven, of niet? Dat geeft me zeker wel een kick. Ja, een goede woordspeling. Is goed uitgezocht. Ja, dat bedoel ik. Een makkelijke dag, of niet? En Sjoe een paar danseressen erbij in een dorpsblauw jasje, moet ik zeggen. Martijn, fix er zelf van. Ja, we zijn er klaar voor dit jaar, hè? Absoluut, en wij ook. Dit was de inzending van de Hap uit Masbrie. Sowieso. En wij zien er klaar voor dit jaar. Dankjewel. Dit is de Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Mensen, nou komt veruit de oudste groep van vanavond. Maar dat interesseert geen bied. Want het is wel degelijk mijn eigen favoriete. Ze wonnen de liedjesmiddag in Schoenheljedorp. Dat is dit jaar niet verkeerd. Zenuwen hebben ze niet, want op dat podium mee hebben ze allemaal dukken gestaan. Dat krijg ze niet verleerd. Deze mannen brengen nog dadelijk een rap. Ik zei, is dat wel een goed idee? Jazeker, zei je die. Want de rap is geschreven door ons eigen Marijn G. Met jeugende kneuk staan ze klaar. Ik ving ze dapper. Hij ziet ze terug. De oud-prinsen van de Derpecuus met rap, rap, rappen. Allemaal jong en strak, met vaste loven, flink aan de bak. Al gaat het niet zo soepel, dan lossen wij wel op. We laten ons niet kennen, zwijg ik voor de kop. Jo, we doen rap, rap, rapper, wie ojo, wie knapper. Rap, rap, rapper, vaste loven, dubbel spit. Rap, rap, rapper, zij vindt je ons niet rapper. Dit wordt zeker een hit. Wij mochten stoppen, is een knappe. Met vaste loven zien wij die rappen. Al is ons gehuur niet zo muzikaal, klinkt ons klanken hel door de zaal. De nieuwe Polonaise is echt super vet, met deze vaste loven, gauw hier een raket. Jo, we gaan rap, rap, rapper, wie ojo, wie knapper. Rap, rap, rapper, vaste loven, dubbel spit. Rap, rap, rapper, zij vindt je ons niet rapper. Dit wordt zeker een hit. Wij mochten stoppen, is een knappe.
Met vastelovend zien wij die rappen. Lekker samen rappen, dat is echt heel speciaal. Het is niet rap maar rap, dat is op Friese taal. Wij gaan allemaal rappen, wij houden niet van slow. Stille hele show. Oh, ja, wij gaan rap, rap, rappen. Wie oh, ja, die klappen. Rap, rap, rappen, vastelovend Hellesflip. Rap, rap, rappen, zij klinken als geen dapper. Dit wordt zeker een hit. Wij mogen geen stoppen, is een knappe. Met vastelovend zien wij die rappen. Oh, ja, wij gaan rap, rap, rappen. Wie oh, ja, die knappen. Rap, rap, rappen, vastelovend Hellesflip. Rap, rap, rappen, zij klinken als geen dapper. Dit wordt zeker een hit. Wij mogen geen stoppen, is een knappe. Met vastelovend zien wij die rappen. Liedje nummer 10 was dat. Oh, dus eigen Sjoen Heljedorp. Door Prinsen Dorp Leon. Mogen ik even gaan vragen? Ja, jawel. Nee, Matje, la. Pak een Matje. Hey, wie dat liedje geschreven wordt en wie dat aanboeien en de rest van de oude Prinsen. Dan wordt toch wel een hele cultuurshock geweest voor die oude mannetjes, of niet? Ja, dat klopt ja, maar een idee van Marij. En die heeft ons dat gebracht. Ook door het gekke Jan eigenlijk, denk ik. Maar wel... voor de rest was het schokkend, ja. Ja, inderdaad. Jeuk in de Kneuk, dat wordt net al genoemd door onze eigen Roel van Helje. Dat heeft het zeker gebracht. Jammer dat de Witte van Kraan, dat vind ik geweldig. De Witte is tijd gewoon voor aan het podium. Volgend jaar sta je stik weer hier op het podium bij de Oud-Prinsen. Dat weet ik zeker. Inzending van Heljedorp, de Oud-Prinsen, met Rap, Rap, Rapper! Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Zoe, nou die ooit prinsen is het nou tijd voor het jonger bloed. En wem hij gedacht dat er geen zangtalent in Echel zoet. Ik heb begrepen dat Daisy en Laura vanuit Balder en Kessel aanzien komen wij je. En daar hebben de windmolens niet eens voor over te draaien. Deze twee vrouwen kwamen bij de repetities echt enorm goed uit de verf. En kunnen bij het winnen van een prijs vanavond de receptie meer gaan combineren in het erf. Trouwens, speelt hij immers van de hieren de dikke trom, die heeft straks waarschijnlijk kans. Want hij zien ze dan niet van hij met mijn kans. Ja, hij speelt bij de kapel en kijkt hij dan naar mij, dan slaat mijn hart zo snel. Al gisteren zag ik hem door aan de trap staan. Ik dacht, dit is mijn kans en laat ik nooit meer gaan. Ik pakte mij bij en leek toen op een af, maar ja, toen houden we heen door weer een speer weer af. Ik dacht, dit is mijn kans, ik kon dit kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik dit zo wiet? Anders heb ik op als woensdag weer spiet. Ik dacht, dit is mijn kans, ik kon dit kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk voor. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Wat moet ik nou te doen? Wie kreeg het al klaar? Want anders moet ik wachten, wie is het volgend jaar? Dat duurt me veel te lang,
dat hoor ik echt niet vol. Ik kreeg de knappe jongen echt niet op mij de bol. Maar nou valt mij geen in, wat heb ik weer geluk. Ik ben dik dadelijk vast, ik ben mij aan de kruk. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon de kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik zo wiet? Anders heb ik al als woensdag weer spiet. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon de kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk hoor. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon de kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik zo wiet? Anders heb ik op als woensdag weer spiet. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon de kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk hoor. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Liedje nummer 11 van dat. En dat waren van de Kemba's uit Ekkel. En de dames van Neet van Nee, knoken hel op dat vel, zo ik. Neet van Nee, wie komt gewoon de naam? Nou, ik ben eigenlijk van Kassel. Hey! En ik ben eigenlijk uit Boulder. Oh, en wie zit je toevallig in Ekkel terechtgekomen of is dat een speciale reden gehad? Ja, mannen. Mannen? Ja, mannen. Oké, maar dit heeft wel zijn vruchten afgeworpen. De geweldige slager van de Kemphazen uit Ekkel. Neet van Nee. Dankjewel. Liedje nummer 11 staat. Dit is de Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Zo, alle Pelemaasdorpen zijn geweest. De afsluiter is voor neer. En die geven heel zeker flink van leer. Weer of geen weer. Gemeentes spelen geen rol. Want 12 dorpen, samen één dorp, is een motto hey. Het maakt niks uit wat ze zegt. Dicht, doe of gij. Het beste bewaren tot het laatst is normaal gesproken zeker geen grapje. Nog één keer een dag eraf, samen met de vorst, staat hij al klaar op zijn trapje. Als ze vanavond winnen, maken we een Polonaise van hij tot bij de zoes. Vastelovens kwiebes ze, hij is en met de liefste, met Merge blijf ik toes. Ik heb me wies gemaakt, dat als ik eens van zaak, de ganse vasteloven niet meer door kan gaan. Nu ben ik altijd bang, en blijf ik extra lang, want als ik ga, dan is het veel vooruit gedaan. Mensen noemen mij de held, maar ik heb ze dit verteld. Morgen blijf ik toes. Al doet ze 10 keer op de bel, stuurt ze mij een joeksgepel. Ik heb de sleutel van mijn huis. Ja, morgen blijf ik toes. Maar als het morgen vroeg is, is het eigenlijk vandaag. Dus ben dan op niet morgen zit nog een ganse nacht. Dan lach ik in mijn boes. Ja, morgen blijf ik toes. Ik heb geen slims bedacht en honger was gezag. Ik denk dat ik vooruit blijven plekken ken. Want hier wil ik met toes. Dit is mijn tweede hoes. We staan net weg, gewoon met die zaak elkaar geen zin.
Ik ben zo blij dat ik het snap. Dus nu roep ik voor de grap. Morgen blijf ik thuis. Al doet ze 10 keer op de bel, als stuurt ze mij een joeksgebel. Ik weet de sleutel van mijn huis. Ja, morgen blijf ik thuis. Maar als het morgen vroeg is, is het eigenlijk vandaag. Dus ben dan op je mugen zit nog een ganse dag. Dan lach ik in mijn huis. Ja, morgen blijf ik thuis. Ik kan het maar niet snappen, dat het spul was echt niet gewoon. Dus blijf ik altijd stappen, zodat ik niet stil blijf staan. Morgen blijf ik thuis. Al doet ze 10 keer op de bel, stuurt ze mij een joeksgebel. Ik weet de sleutel van mijn huis. Ja, morgen blijf ik thuis. Maar als het morgen vroeg is, is het eigenlijk vandaag. Dus ben dan op die bruggen zit nog een ganse dag. Dan lach ik in mijn voet. Ja, morgen. Ja, morgen. Op overmorgen. Op overmorgen. Ja, goed zijn blijf ik thuis. Werkelijk een enteliste. Und neer. Liesje zat. Super. Maar je strijdt heen natuurlijk voor een van die pokalen. Misschien wel allebei. Maar dat is niet de eerste prijs. Ik heb er alleen in de tas. Jazeker, ja. We hebben Midden-Limburg ook mogen winnen. Het MLLF. Dus ja, we hebben geen klagen. Super. Dat is toch heerlijk dan, of niet? Dat ze dan heel nog een keer mogen staan. Maar merken blijf je dan echt thuis, want... Nee, zeker niet, want morgen halve finale LVK. Je moet allemaal stemmen. LVK 50, 4-4, 2-2. Ah, je hebt het gehuurd. We hebben vanavond heel veel LVK-finalisten. Maar volgende week gaan we huren Wim er daadwerkelijk naar dat LVK mag gaan. Dat was de laatste van vanavond. Een mentaliste, geef ze een groot applaus. En neer, een mentaliste. Nou, dit was inderdaad nummer 12. De jury trekt zich terug, die gaan in beraad. Dat zal niet makkelijk weer, dat hebben we gezien. Een topavond, zoiets. 12 fantastische liedjes. Super gebracht. En een geweldige zaal, wat een ambiance. We hebben hem de hele avond hier op de bühne gehad. En ik denk als ik zo kijk naar die artiesten die wij allemaal voorbij hebben zien komen, heeft hij toch wel een goede job gedaan als coach. Ik wil dan ook nog een keer zijn stoel in draaien. Hij is voor u Roel van Helje. Dit is The Voice van Peel en Maas. Hij is Roel van Helje. Ja. Namens iedereen hey, van harte bedanken voor de coaching die ze gedaan is. En de presentatie, de extra boost die ze gegeven is aan al die dorpen. Ik neem aan dat je dat allemaal met me gaat zijn. Ik wil graag een groot applaus voor Roel van Helje. Dankjewel, dankjewel. Mensen van Pelemaas, ik vond het geweldig dat ik alle artiesten heb mogen coachen de afgelopen week. En ik denk dat het allemaal winnaars zien. Maakt niet uit wat dadelijk de uitslag wordt. Ik zou je durven te zeggen tegen je allemaal. Pelemaas, geef gas, alaf! Hartstikke bedankt Roel. Mocht nou langzaam moet in de pro schravelen. En dan ga ik verder gaan we voor de prijsuitreiking ga ik onze juryvoorzitter naar boven halen. Dat is niemand minder dan Jos Keimes. Dag Jos, ik zie dat ze de uitslagen in de hangen is. Waar zit een lastige? Het viel uiteindelijk toch mee. Ik heb als juryvoorzitter dit jaar een makkelijke taak gehad. Ik heb die anderen laten werken en die hebben het helemaal alleen geklaard. Als we het toch over een juryvoorzitter hebben, wil ik nou het woord even aan dichtje. Ja, beste carnavalisten. Ik wil heel even iets persoonlijks vertellen
Want ik heb vanavond voor de laatste keer als juryvoorzitter mogen optreden. Ik heb het 7 jaar met heel veel plezier gedaan. Ik heb daarvoor 5 jaar namens Heldendorp in de jury gezeten. Opgeteld zijn dat 12 jaar. We hebben 12 verenigingen, dus ik heb 1 cyclus meegemaakt. En ik vond het dan René tijd dat er eens nu bloot in het juryvoorzitterschap moest komen. En daar hebben we dan ook veel gezorgd. Ik heb, en ik weet niet of het klaar staat, daar staat mijn opvolger, want de mensen die hem misschien al bij de jury hebben zien zitten, Sjaak Everaerts wordt mijn opvolger. Sjaak, kom erbij. Ja, Sjaak, zeker geen onbekende in het liedjes gebeuren. Ja, het is altijd de laatste. Sjaak, wil ze al een klein woordje richten tot de mensen? Nou, het beste kan ik wachten wie ze volgend jaar, denk ik. Want die zien zo nieuwsgierig wat er gaat gebeuren nou. Dus laten we de spanning niet te hoog maken nou, hè. Oh, de spanning mogen we best een beetje opvuren. Dat mogen we best een beetje kriebelen in de buurt krijgen. Dat maakt niks goed. Maar die heeft het wel allemaal metgekregen wie het reilt en zeilt. Dat ze dat met vertrouwen volgend jaar gaan aanpakken. Ik heb heel goed gekeken, overal bij geweest. En het is gewoon een happening ook voor de jury om met mij te maken. En ik hoop dat ik Jos waardig kan opvolgen. Hij heeft een bedje gespreid, dus dat kan eigenlijk niet miskomen. Super. Dan zit er namens al die verenigingen van PNM en Radio PNM mijn dingschap, Jos. En dat is dich hartstikke bedanken voor al die jaren dat ze dat eens willen doen. En natuurlijk hebben we voor een kleinigheidje gezorgd. Zien een eigen lindenbuimke. Geef hem nog een groot applaus. Juryvoorzitter Jos Keimes. Ook hebben we dit jaar de burgemeester uitgenodigd om vanavond aanwezig te zien om dat spektakel te beleven. En die wil ik dan ook hier vragen of ze even de bühne op wil komen. Als burgemeester Wilma Delissen, geef zich een applaus. Wilma Delissen. Dag burgemeester. Ik vind het fantastisch om hier te zijn vanavond. Echt hoor, heb je genoten? Ik heb er echt van genoten. Het is de eerste keer dat ik hier ben. Elk jaar was er wat anders. Dit jaar ben ik hier. Het is fantastisch. Echt, ik heb genoten. Ik versta van alles een beetje wat. 12 dialecten zijn voorbijgekomen vanavond. Het een versta ik een beetje beter als het anders. Het Mijls, dat versta ik gewoon goed, want dat is altijd een beetje Brabants. De Neer, dat neigt al meer naar Roermond. Maar ik moet zeggen, het is fantastisch. Waar hebben wij veel talent hier in deze gemeente. Maar neig je dan een beetje dat je neer wilt inlijven bij Peerlamaarse gemeente? Of moeten we daar nog niet te helft van nadenken? Ik zou eigenlijk het voorstel willen doen. Ik heb begrepen dat ze elk jaar meedoen. Neer, kom gewoon bij Peerlamaas. Ah, daar zullen die van Neer misschien wel een beetje anders over denken. Maar dat ze ieder jaar even aan de partij zien, daar mogen we wel vanuit gewoon niet meer gaan. Ja, zeker. En ik wil iedereen een heel groot compliment maken voor de wijze waarop ze allemaal geprobeerd hebben om allemaal het beste beentje voor te zetten. Er kan er maar één winnen vanavond. Dat is altijd zo. Maar wat mij betreft, alle deelnemers die hebben gewonnen. Maar eentje zal met de beker naar huis gaan. En dadelijk zal de jury dat bekendmaken. Ik weet zeker dat de jury een hele moeilijke klus heeft gehad vanavond. Zoveel talent, zoveel mooie deelnemers. Nogmaals, we zullen dadelijk horen wie het geworden is. Maar ook de organisatie van vanavond, van de KUS. Dames en heren, geef ook de organisatie een heel groot applaus voor vanavond. Dit te organiseren. Dankjewel. Als ik dan zo zie, de eerstvolgende acte présence die we van u mogen verwachten is met de machtsoverdracht. Ja, natuurlijk. Het is fantastisch. En ik weet zeker dat ik nou voor het elk jaar hier ben. Want die wilde gewoon niet missen. En bij al die carnavalsverenigingen die wij dadelijk weer tegenkomen. Met de sleuteloverdracht en bij al de bonte avonden. En ik weet zeker dat heel veel nummers die vanavond voorbij gekomen zijn. Die zullen we de komende weken overal horen waar we zijn. En ik geniet er ontzettend van. Groot compliment. Goed zo. Nou, dan heb je al nummers waar je voor kunt oefenen. Kun je straks op die bonte avonden overal metzingen. Dan gaan we nou snel kijken. Wim er daadwerkelijk een van die prijzen die er staan heeft gewonnen. Geef een groot applaus. Onze burgemeester Wilma Delissen. Nou Jos, dan gaan we toch langzaam aan beginnen. En zoals dat zich huurt gaan we beginnen met de PJP-bokaal. Dan zul ik
Peter Joeste, geer even naar voren roepen. Komt hij van de andere kant? Die komt van de andere kant. Of zit ze in de stoel, Peter? Peter, welkom. Want aan dich, de grote eer, om vanavond de PIP-bokaal te mogen overhandigen. Dat is er niet voor het eerst. Dus ik geef Geer even het woord aan dich. Ik wil alle artiesten en de Q's, maar vooral Omroep PNM proficiat wensen met zo'n fantastisch festival. Voor de 9e jaar een groot applaus voor de organisatie. Dankjewel Peter, dankjewel. Nou, Jos heeft inmiddels de PIP-bokaal al gepakt van de kiosk. En dan mogen we tegen het woord geven, Jos, voor bekend te maken wie dat daadwerkelijk heeft gewonnen. Nou, dat zullen we maar gauw doen, want je hebt lang genoeg gewacht. Voor de PIP-bokaal. Op de 3e plaats met 171 punten komt Durp met de Oud-Prinsen. Op de 2e plaats gaan we een beetje weer weg van ons dorp. En daar heten we met 174 punten Kessel. Welkom op de 2e plaats van de PJP-bokaal. En dan gaan we door naar de nummer 1, die met 4,5 punt verschil het gewonnen heeft. En we blijven in de gemeente Peel en Maas. En dat betekent dat we naar een klein dorp gegaan, wat hier vlakbij ligt, Echel. En mogen wij de mensen van Echel op het podium om de prijs uit te reiken voor de bokaal. Kijk, dames. Van harte gefeliciteerd. Ik zie de dikke trom nog niet, die zien ze hem pakken. Ik weet niet wat ze zien. We waren als een prins al wel eens zeggen. Oh, eerste dag. Kijk, de prins van de Kernbaas uit Echel. Die de dames als eerste gaat feliciteren en kussen. Was er even neer, zo mag dan kan ik de dames even interviewen. Wie vult dit? Wie vult dit? Ja, dit is echt geweldig. Onverwacht, echt totaal. We kwamen echt alleen om te genieten. En verder kon ze dat eigenlijk niet boeien. Heerlijk toch, heerlijk toch. Nou, we gaan snel even naar Peter, want Peter gaat er nog de trofee overhandigen. De winnaar van de PIP Wisseltrofee, Neef van Hey uit Echel. Uiteraard willen we Peter ook hartstikke bedanken dat hij weer deze prijsuitreikingen willen doen. We gaan nog een keer luisteren, dames, zit je klaar voor? Wil ik hem nog een keer spelen? Zullen we de trofee even aan de kant zetten? Het zingt gaat makkelijker. De dames van de trommel, zijn die inmiddels gearriveerd? Daar aan de zijkant. Kijk, de trommels zijn al gehaald. Dames, wij zien ze voor nog een keer. Neef van Hey. Hij speelt bij de kapel en kijkt hij dan naar mij, dan slijt mijn hart zo snel. Al gisteren zag ik hem nog aan de trap staan. Ik dacht, dit is mijn kans, laat ik nooit meer gaan. Ik pakte mij bij hij en leek toen op een af, maar ja, toen houde hij er weer het speer weer af. Ik dacht, dit is mijn kans, ik kon dit kussen. Maar toen zo die dikke ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik zo wiet? Anders heb ik op als woensdag weer spiet. Ik dacht, dit is mijn kans, ik kon dit kussen. Maar toen zo die dikke ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk hoor. Want vaste loven is maar één keer per jaar. Wat moet ik nou te doen? Wie kreeg het al klaar? Want anders moet ik wachten, wie is het volgend jaar? Dat duurt me veel te lang, dat hoor ik echt niet vol. Ik kreeg de knappe jongen echt niet uit mij de
hij bij mij aan de kruk. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon niet kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik zo wiet? Anders heb ik op als woensdag weer spiet. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon niet kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk hoor. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon niet kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Wat moet ik doen, wie kreeg ik zo wiet? Anders heb ik op als woensdag weer spiet. Ik dacht dit is mijn kans, ik kon niet kussen. Maar toen zo die het ondertussen. Het lukt me niet, ik ben er heerlijk hoor. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Want vasteloven is maar één keer per jaar. Niet van hij met mijn kans. En die kans die hebben ze gegrepen. Dames, super, geniet ervan. Vergeet de trofee niet, neem hem met. Dan wil ik vragen aan mijn dekank het podium te verlaten. Want we gaan rap verder. Want we hebben natuurlijk nog een andere bokaal. De heet tijd. Het lindenbuimke. Nou, het is geen buimke, dat is zeg maar zijn aardige bekers. En dan willen we hier even naar boven roepen. Peter Daniels. En ook als burgemeester. Kunnen we even met voor de prijsuitreiking van een lindenbuimke. Dag, Peter Daniels. Ik moet zeggen, uit Mijl. Maar dan werken ze neer. Dus ja, wie meer wil ze nog verbroederen? Dus, is toch schoen of niet? Dit is een prima initiatief. Ja goed, Meel en Neer, dat noem ik allebei een beetje de uithuuk op. Ja, wat ze net al zijn, Neer, super dat die erbij zijn. En als we nog even een paar fusieslagen maken, dan heeft ook P&M een eigen brouwerij in een gemeente, kan ik ook zeggen. Dat zul je niet verkeerd zien. Dat is, want de brouwerij, ja, goed vertegenwoordigd als ik als Durpse mag zeggen. Tuurlijk, we hebben vanaf 93 was brouwerij de initiatief ondersteund. En tot in lengte der dagen zullen wij als Lindeboom Bierbrouwerij dit blijven ondersteunen. Omdat we de vaste loven in deze regio een heel warm hart toedragen. En net wat ik net al zeg, het kan goed zijn dat we voor 3 jaar een brouwerij in Peel en Maas hebben. Zul je niet verkeerd zien. Maar, dat zien we eigenlijk niet voor hij. Wil zich hier nog even een woordje doen? Dan geven we deze. Wat wij hiervoor zijn, vastelovensvierders, dat is dat we samen het schoonste feest wat we allemaal hebben, dat we dat kunnen blijven vieren. Vastelovend, hoe wij het hier houden, wat ik al zeg, de Peel en Maas regio samen met Neer. En natuurlijk, daar hebben sponsors voor nodig, daar hebben mensen voor nodig die dat warm hart toe dragen. En nogmaals, ik kan jullie zeggen, namens het bier van hier, geer gedaan, scholle vastelovend en pak vooral de uitslag sportief op. Dank jullie wel. Dankjewel Peter. Dan wil ik je even vragen of ze de lindenbuimke er alvast bij gaan pakken. Dan vraagt de juryvoorzitter en de burgemeester even de voor de uitreiking en bekendmaken van de winnaar van het lindenbuimke. Ja, dankjewel René. Dit is het moment waar ik er allemaal op gewacht heb. Ik wil toch even alle carnavalsverenigingen, alle mensen in de zaal die de afgelopen jaren meegemaakt hebben als voorzitter bedanken. En alle artiesten uiteraard voor het meegestelde vertrouwen. En veel plezier met de carnaval, ook het volgend jaar. Nummer 3 van het lindenbuimke. Ja, we gaan niet op, maar we gaan naar Neer. Nummer 3 met 261 punten. We gaan naar nummer 2. En dat wordt spannend natuurlijk, want wie blijft er dan over voor nummer 1? Maar nummer 2 heeft een heel duidelijk verschil met de nummer 3. 282 punten. Dus liefst maar 21 punten verschil met de nummer 3. En daar blijft redelijk dichtbij, want we gaan naar Kapel.
Ja. En dan nou de nummer 1. Daar gaat het om. Met 285,5 punt. Dus 3,5 punt vuursprong. Maar dus duidelijke winnaar, burgemeester, en dat is... Het begint met een M en het eindigt met een E. Masbree! En dat een hartstikke groot proficiat. Dus Masbree, kom gauw het podium op. Sowieso winnaar van het Lindenbuimke 2013. Die werden al de bühne opgehaald. Wij zien er klaar voor, hopelijk zien ze dat zelf ook. Want natuurlijk mogen die horen winnende slager van hun. Hij werd de prins de bühne opgerold. Dat is toch eerder beloven dan de zangers. En niet alleen de prins, ook de adjudanten. Daar komen ze aan. Geef een groot applaus. Sowieso. Super. Van harte gefeliciteerd. Dit is toch... Wie is het? Beschrijf het zoveel. Ja, bam. Geweldig is dit. Super. Echt. Fantastisch. Ja, ik heb niks... En wie nou verder? Ik weet het niet. Geweldig. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik vind het zo leuk. Dit is echt, echt geweldig. Dank jullie wel. Echt leuk. Maar niet te veel in het razelen nou om hem nog een keer te brengen. Wat is dat? Niet te veel in het razelen nou om nog een keer te zingen zoeken. Wij gaan nog een keer een liedje zingen, ja natuurlijk. Nou, neem hem eerst in ontvangst. Wij wil eens even wachten. Wij mogen we de beker overhandigen. Wij neemt de beker in ontvangst. De dames nemen de beker in ontvangst. Sowieso het met brei van een hap. Er werden nog geen handjes geschud, hey. Super. Zien we er klaar voor de winnaar van het P&M Liedjesfestival 2013. Dan neem ik de trofee even over als je dat niet erg vindt. Dan mag jij hem nog een keer zingen. Van harte proficiat. Hij is terug. Sowieso. Het begint met het gewiebel, de boek zit vol met kriebel. Het jukje niet een echte veelste koers. De oeren die gaan toeten, de moesten neus gaan snoeten. Het vastelovensvirus, ja dat is weer daar. Wie raak ik dat gevoel kwijt tussen de oeren aan de kop. Met 3 dagen vastelovend, ja dan knap ik op. Wij zien de klokken dit jaar. Wij kosten niet meer langer wachten. Een gansje lang alweer naartoe gelegd. Die lange dag met korte nachten. Wij zien de klokken dit jaar. Want er is weer rederij. De broek, de bril, de schmink gepakt, de bekje zoete mot de zak. Voor vastelovend zien wij klaar. Het begos met het gewiebel en weg is mine kriebel. Het vierster is begos, weg is de koers. De prins die komt nou binnen. Alaaf, het gaat beginnen. In de Polonaise lukt de man alweer vooral. Alsjeblieft hoor je het gevoel van zijn dat gij euch amuseert. Het vastelovensvirus is met alles weer. Allemaal! Wij zien de klokken dit jaar. Wij kosten niet meer langer wachten. Een gansje lang alweer naartoe gelegd. Die lange dag met korte nachten.
Wij zien de klokken dit jaar, want hij heeft weer in de rij. De broek, de bril, de schmink gepakt, de pers, gezoete mond, de zak. Veel beste loven zien we. De zomer is stop, het regent komt. De schek en de gers moeten zingen. Het is mij zo zwaar, het te wachten een jaar. Maar ik heb het gaat weer beginnen. Kakke! Wij zien de klokken dit jaar. Wij kosten nimmer langer wachten. Ik heb zo lang alweer naartoe geleefd. Die lange dag met korte nachten. We zien de klokken dit jaar, want er is weer in de rij. De broek, de bril, de schmink gepakt, de pers, gezoete mond, de zak. Veel beste loven, daar zien we klaar. Sowieso, we zijn er klaar. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door IJdelekGlasvezel.nl en de gemeente Peel en Maas.